My top 5 Springbok performances of each decade, starting with the 1960s. Did we get it right? Let us know in the comments. From a scrum, Darby de Villiers passes to Connor Dirksen, and the powerful winging breaks through to... Leighton's skill in the scrum told as they packed down near the Scottish line. It was one of the forwards, Hopwood, who touched down for the first try. Afrikaanse bal. Lockyer gooien, die klomp zak in elkaar. En het 3 voor Zuid-Afrika. Martin Pelser. Johan Klaassen naar Piet Huis. Hij is je voor Gainsford, speelkant en dan trek hij. Hij heeft voor Wyness, en Wyness voor Mannetjes Roe. En Mannetjes Roe trek, Kjouwen wil omteken, hij gaat het terecht krijgen. Hij gaat voor Wilcox op top en hij hardloop. En die komt 300 in palen, hier Mannetjes Roe. Dat is hij. Lockyer gooi en hij tel op, uit na. Hier is van naar Oxley. En prachtig hier gaat hem zijn tellen. Uit aan de andere kant op, Patrick. Hij gaat niet voor zeilen. Hij moet zijn 3-2. Hij treft tot achter die palen en hij gaat terugkomen.